Dus we zitten nu op het Jewelrad van Kübel hier uit Duitsland. Riesenrad herstellen van Nauta Bussing uit Nederland. En we gaan dat voor de eerste maal ervaren. Ja, dames en heren, we zitten dus nu op het Jewelrad van Kübel hier uit Duitsland. Gebouwd bij Nauta Bussing. En in Nederland is het allemaal zeg maar dat we van die hele hoge hekken erop moeten zitten. En hier in Duitsland gewoon niet. Ofwel, ja, dat is een beetje het verschil tussen Duits en Nederland. Maar in ieder geval, ja, die hoge hekken, het is gewoon allemaal pure, vind ik persoonlijk, schijnveiligheid. En nou gaan we ongeveer naar de 40, 45 meter boven Aachen West. We hebben daar de Brennersnoertje 2 van het Rail Festival, dat is de regionaal. En daar hebben we die Big Splash van Klunda. En daar de Kloosrijder van Tippelhaard. En daar die extreem booster. En de laatste maal op die vuurjaarskirmes. En nou, de Riesenrad van Kübel, of van het Jewelrad. En dan de fabriek daar, hier achter de bandplaats. Dat is van Lindt, een hele lekkere chocolade fabrikant uit Zwitserland. En hier zit zeg maar de fabriek. Er wordt heel veel verkocht in Duitsland, maar ook bijvoorbeeld bij ons in Nederland. In Roosendaal, op Rosada Outlet. En ik dacht ook Roermond, maar dat weet ik niet zeker. Nou, dames en heren, leuk om nou dit reuzenrad te doen van Kübel, het Jewelrad. Volgens mij de eerste keer dat ik hem doe, maar dat weet ik niet zeker. Het kan ook zijn dat dit de tweede of de derde keer is. Misschien dat ze hem wel op Maars Beschicht een keertje gedaan hebben. Over deze editie van Aachen van de Sonnenberg. Ik heb daarentegen wel eens betere edities gehad. Dit is wel een leuke editie, maar niet echt een bijzondere. De Breedens, de tweede van Rayhoed Festival, die staat hier best wel vaker. Ghost Rider wist soms wel eens af met andere zaken, bijvoorbeeld de Shake and Roll van Schaefer en andere plekken. Dat is, dus, ja, meestal staat eigenlijk ook al op de Sonderband of op de Osterband, zeg maar, de Breedens van Rayhoed Festival, de nummer 2, altijd achterin, waar dus nu de Ghost Rider staat. Ja, ik weet niet waarom dat die wisseling is gedaan, ik begrijp het niet. Maar ja, het is een leuke editie, maar niet echt spectaculair. Maar er staan wel leuke zaken. Bijvoorbeeld de Ghost Rider die we in Tilburg hebben gedaan. De Breakdance nummer 2 van Dreyfus Festival. Die hier lekker zo staat weg te draaien. Andere leuke zaakjes. Maar de extreem, ja, dat is de tweede keer dat hij hier nou staat. Ik weet niet of dat er een speciale regeling is. Maar ik ben benieuwd verder naar de komende jaren. Naar de edities. Maar ik weet wel dat hier op de bandplaats in Aachen wel betere edities zijn geweest. Dat sowieso wel. Maar we gaan lekker verder genieten van de rit. Hier op het Jewelrad van Kübel. I'm going to be one of the best artists in the world.
daar geweest en daar heb je Agen liggen. Agen is daarentegen best wel een hele mooie en oude nostalgische stad. Maar dat was Gelderen ook en Krefeld ook. Dit was dus het rondje op het Djoerad, hier boven Agen. In ieder geval ja, een leuk ratje, op verschillende kermissen tegengekomen. En nou dus hier op de Sanderban in Agen. In ieder geval, het is een riesenrad varen en Grübel en die hersteller is Nauta Bussing uit Nederland. En varen hier in Duitsland. Thank you.